Je zou denken dat het een lette 1 aprilgrap is. Maar nee er, de 10 band van groep 8 van de Lietse Luchtenveldskwalle maar erbij wezen. In de Nieuwe Kerk, wat Nederland zijn nieuwe koning krijgt. Toch wel heel bijzonder, zoals echt de mening op het Skalplein. Ik vind het wel heel leuk. Ja, lees je het weer op. Nou, het gebeurt maar eens in de zoveel jaar. En dat vind ik zo heel cool dat we erbij zijn binnen. Hartstikke leuk en bijzonder. Ja, waarom is het zo bijzonder? Nou, dat komt net zo vaak voor. En dat de Hindermaai komt helemaal net zo vaak voor. Wat vind je het leukste van de dag? De busreis. Waarom? Nou, dat is wel gezellig, want dan kun je ook weer met je vriendjes omgaan en zo. En het wordt extra bijzonder als je bedenkt dat er maar 3 basiskwallen uit heel Nederland uitnodigen binnen. Hoe gaan ze dat voor elkaar krijgen op de Lietse Luchtenveldskwalle? Omdat wij meegedaan hebben met de wedstrijd de Derde Kamer voor kinderen, een pleitwedstrijd. En daarvoor zijn we ook in Den Haag geweest om te pleiten in de Eerste Kamer. En naar aanleiding daarvan hebben ze onze school dus uitgekozen om naar Amsterdam te komen. De komende weken zal er in de les heel wat praat worden over de inhuldiging. Waar ben er al een keer uitnodigen? Hoe moeten de band haar gedragen? En misschien nog wel belangrijker, wat verkleed door jongen? Want overal binnen protocollen voor. Is er al een nagedacht wat je al mist? Ja, ik denk een jurkje of zo, maar ik weet het nog net. Echt. Wist ik altijd bepaalde voorschriften van binnen, maar is bijvoorbeeld een spiekerbroek of? Ja, normaal is geen spiekerbroek. En voor de rest weet ik het net eigenlijk. Ja, we moeten een pak aan of een mooie blouse. Het is anders, want het is een heel chic en zo. Er komen ook alle koningen van andere landen, dus je kunt niet zo bij zijn in je spijkerbroek. Hij is wel even in een kledingkast, jongen, wat geschikt is. Ja, dat wel hoor. En ik heb wel wat gevonden, dus. Wat wordt het? Een blouseje en een mooie broek.